We zijn op weg naar het Fries Museum. Uw 10 kandidaten zijn druk aan de gang met de opdracht Breng Friesland naar binnen ta. Ze moeten nij en eigen kunstwerk maken en dat in 2 groepen van 5 hier exposeren in het Fries Museum. En voor de groep die dat het beste docht, is er een verrassing. Waar gaat naar huis en waar bloot bij huis? Dit is Muze. Maar zijn 10 binnen ze nog in de race voor de titel Beste amateurkeusner van Friesland. Vorige week kregen ze een nieuwe opdracht. Breng Friesland naar binnen ta. Maakt ze een nieuw, compleet kunstwerk, inspireerd op het boetenleven in Friesland. Verdeeld in 2 groepen gingen ze voort aan de gang. Vorige week konden we zien hoe de eerste groep aan de slag ging. Maak ik nog een kopie van. Elke wie thuis druk aan de gang om een compleet nieuw kunstwerk te maken. Die werken moeten ze haast met elkaar presenteren als één tentoonstelling. Jury omkopen, helemaal goed. Helemaal goed. En vooral sterke drank doen dan. Maar hoe keert het mij de tweede groep? Onder leiding van coach Caro Kroon binnen ik zij uiteenzet. Bij mij was het goed, want ik had... Heb jij al een idee wat komt in jou op? Of zullen we dat gewoon even gaan opschrijven? Is dat geen plan? De bier, de muziek en dan muziek. Oh, rustig. Zo snel kan ik niet. Nee, maar je zei, laat me horen. Ja. Caro Kroon maakt het theater, schildert en ontwerpt van alles. Life is short by the shoes. Ja. Yes! Goed, hè? Ja, dat is een goed motto. De liefde bracht hij naar Friesland. Ja. En hoe inspireert Friesland dan? Hoe is dat waarom je niet werkt? Of... Nou, ik heb het idee dat hier gewoon veel meer ruimte is. Zie je? En ik heb nog wat ruimte nodig. Letterlijk bedoeld of ja, nee, figuurlijk? Gewoon ook figuurlijk. Ja, ik heb het idee dat, dat het gewoon dat er heel veel kan hier. En ik voel me echt als een vis in het water. Ik maak dan om het half jaar een voorstelling. En dan een solo heb ik gewoon 1 keer in 2 jaar. Dus ik probeer dan gewoon een half jaar echt hard aan een voorstelling te werken. En dan doe ik gewoon een half jaar daarna ben ik aan het schilderen. Dus het is heel erg met heel veel mensen en heel extravert. Of juist gewoon alleen en... Maar ben je dan net bang dat het net genoeg in één ding ging is? Nou, nee, want voor mij is het lang genoeg zo. Agnes Oldhuis beziekt een schilderij te maken dat het Fries landschap verbeeldt. Een beeld dat ze altijd zocht als ze in de trein zit naar Ljouwert. Hallo. Hi. Kom even kijken hoe het gaat met de opdracht. Nou, ja, is al heel wat te zien. Ja, dat Friese land dat is natuurlijk heel groot, maar niet zo heel erg kleurrijk. Als het een heideveld was, dan kon je natuurlijk heel veel makkelijk met kleuren die boerderij de diepte insturen. Maar dat kan ik dus nu veel minder, omdat dat anders geen Fries landschap meer is. Die sfeer moet in één keer duidelijk zijn, ja, het is Friesland. Ja. Maar neem je net een risico, toch een landschap en een boerderij te doen? Ja, natuurlijk. Ja. Je doet het vaker mooi, Koen. Wedstrijden of dingen. Ja, ik wil gewoon schilderen en daar eigenlijk steeds beter in worden. En je krijgt nooit commentaar van mensen die er echt iets van kunnen zeggen. Alleen maar door mee te doen aan wedstrijden waarbij zo'n jury wordt uitgenodigd. Dat is de enige keer dat je echt de klappen krijgt. Aha. Ek Ronnie is al druk aan het schilderen. In zijn specifieke, naïeve stijl. De grote symbool van Leeuwarden, toch? Ja. De pier, die zei we willen geen duwen. Ja, dat had een beetje met mijn verleden te maken, hoor, wat er aan 88 gebeurd is. Ja. Ronnie had in het verleden psychoses gehad, vanuit hij intensieve psychologische hulp nodig had. Troch die belevenissen had Ronnie een heel sterk verlangen naar zuiverheid en eerlijkheid in de mensen. Alles komt ook aan het licht allemaal. Hè? Misschien krijgen we ook weer naar echtheid meer. Dat we echter worden weer. Ja. Dat niet allemaal om het geld gaat, maar om zuiverheid als mens. Ja. En dat vind ik boeiend, hè? Maar ik overlezen graag ook. Hè, dat we weer echt worden en dat we dan meer gelukkig maken wie we echt binnen. Ja. En dat vind ik mooi.
Daarom heb je ook zo'n hoger inzetten, zulke dingen, dat de spirituele groei. Wat is mensen nou echt? In plaats van nou dat, van die ego, je ego. Ja, die heb je ook nodig om als context, hè? Alles heeft een context. Ja. Dit is ook alweer een context van, duvel is eigenlijk ook dat ego. Te veel door je ego leven, dan wil je niet altijd zo zuiver van. Hè? Daar staat het wat voor. En dat is nou de tijd om dat we weer echt worden of zo. Ja. Dus het gaat over jezelf, maar het gaat ook over de wereld. Ja. Het gaat nou goed, maar Ronnie. Het schilderen helpt hem er bot bij. Ja, schilderen, dat verbind je met je eigen bron. Hè? Dat is wel mooi. Hoe wist dat wanneer dat gebeurt? Nou, dan ben je heel rustig. Hè? Dan ben je vredig met iets maken. En dat is het gevoel. Viel dat in die buik? Want de wies naar die buik. Soms wel, ja. Maar soms zit het ook wel een traan. Hè? Ja. Maar het helpt wel allemaal. Schilderen, dat helpt wel. En lezen en de muziek samen en dat eruit schilderen. Maar ja, voor mij ben ik zo bedoeld. Voor mij moest ik dat willen van het leven. Ja. Dus dan vies het heel meer die plak? Ja. Ja, dit valt ook aan wat er samen. Want ik vind, ik vind het wel prachtig en al. Net dat is het allemaal zo bedoeld. Alweer intelligentie achter zit. Hoe gaat het met de opdracht? Best. Ik ben aan een banenkoortziekje van wat ik nou zal laten zien. Want dan is meerdere foto's zien? Ik doe meerdere, want want ik doe foto's, hè. En Ian is te min, want ik heb een heel soort van hoe het onderwerp van lid Friesland binnenkomen. Kies dat maar deze opdracht? Ja, een heel soort. Beter dan de vorige keer, hè? Ja. Ja. Opsluiten wijzen in het museum vonden ze niks. Doutje is een echt boetenmees. Is dat contact aan met de orenleden van de groep? Nee, mooi. De kandidaten hebben afsprutsen bij Caro Kroon in haar atelier. Middag. Om elkaar bij te praten over hoe het gaat. Ze moeten om eens Mailkoor een tentoonstelling bouwen. Als maquette is het prachtig. Wat betekent dat? Voorbeeld. Dit is dan bijvoorbeeld het water. Oh, mooi joh. Zo. Wat een mooie techniek. Prachtig. Ja. Het is een beetje trouwens smakwerk, hè? Mijn idee is dan, ik heb foto's A3 formaat. Ja? En dan heb ik 4 foto's worden dat, denk ik. Dat je daar een soort met glasplaat dan voorzet. Zodat het een soort met venstertje weer naar buiten wordt. Oh, oké. Dan doe ik een stuk of 13 van die blokken. En dan in enkele blokken heb ik dan een leuk gerechtje. Je bent kok? Kok Sjoerd krijgt van Caro het droomde advies om net alleen nog maar eten te werken, maar een stap verder te gaan. Het gaat over de amateurkunst, weet je wel. Het gaat over kunst. Dus je moet proberen iets te maken wat niet alleen maar je eten op een bijzondere manier presenteren is. Want dan krijg je gedonde mee met de jury. Dat voel ik al aankomen. Dus het is zo... Nou, Dit is toch een kunstwerk wat ik inlever? Ja, zeker. Maar ik denk wel dat je gewoon nog net een slagje verder moet proberen te denken. Door iets te doen met eten wat men niet verwacht. Die gerechtjes die ik serveer, dat verwachten ze sowieso niet. Is de bedoeling natuurlijk. Ja. Het is niet een toastje met een blokje kaas erop. Nee, maar dat bedoel ik ook niet. Nou, ik geef het je alleen ter overweging, want het is jouw beslissing natuurlijk. Ja, ik wil het toch proberen om het alleen grasveld te laten zijn. Je zit nou met de Prinsentuin erin zitten, of uw mem. Hier misschien, maar ja, de Prinsentuin, ja, ik weet niet. Het is wel slim om sowieso, dat is voor iedereen, om altijd even achteruit te stappen als je aan het werk bent. Even weg te gaan en even probeer met nieuwe ogen naar te kijken. Sjoerd had dus van alles bij elkaar sprokkelen om thuis in kunstwerk te komen. Ja. Nou, Sjoerd. Hoi. Hallo. Wilt wat, jongen? Oh. Je mag niet klagen. Vertel, wat is de bedoeling? Nou, dit zijn ijsblokjes van een ijstransplantatie. Als je een wak hebt
Ja? In de winter met de Elfstedentocht. Dan hadden ze in 1997 hebben ze iets nieuws uitgevonden. Gingen ze met een motorzaag ergens anders die blokken uitzagen. Ja, ja. En dan doen ze dat in zo'n wak en dan vriest het sneller dicht. Nou ja, en aangezien de opdracht is, haal het vriezen buiten naar binnen. Die poes! Dacht ik van, dat doe ik met die ijsblokjes. Ja. En dan zet ik gewoon mijn culinaire dingetjes erin. Hoe komt ster, jongen? Die heb ik van mijn moeder. En hoe ze eraan gekomen is, ik denk dat ze die heeft gekregen een keer. Want die was gek van schaatsen, mijn moeder. Ze leeft niet meer, hè? Nee. Heeft die leefde van dat rieden, heeft dat van haar mooi gekregen? Ja. Ja? Ja. Toen heeft wel echt wat met de Elfstedentocht. Ja, ik heb zelf geschaatst ook en gehaald. Wanneer? 10 februari vorig jaar, 2012. Toen heeft ze hem helemaal zelf ja. rieden? Ja. 15,5 uur over gedaan. Zo. Waarom moest dat graag? Ja, mijn moeder had hem ook gehaald. Dus ik dacht, dan moet ik dat ook zien te evenaren. Nou, het is me wel gelukkig. En wanneer had hij met me rieden? 86. Toen was ze een jaar of 40 of zo. Toen was ik nog een heel klein jongetje. En die zit ik al je vullen op die 60 naast? Of hoe, Nou ja, ik ga natuurlijk ook een paar echte gerechtjes erin doen. Tuurlijk. En misschien dat de jury dan ook nog kan proeven, net zoals de eerste keer met die tafelvoetbal. Ja? Dat is wel een prestatie, hè? Dat is geweldig. Ja, dat is dan mooi dat ik een kunstwerk op je te kennen. En hij is nou nog wat dienen, maar wat Caro Kroon zei? Van, ik wil je toch uitdagen om verder te gaan dan eten presenteren op deze manier? Nou, nog niet echt. Nee. Nou, ik vind het al heel wat. Je kijkdoos-effect ook, hè? Ja. Yvette gooide bij de vorige opdracht hege-egen met haar kijkdoosachtige concept. Van dat ontwerp beziekt ze nou een echt kunstwerk te maken. Dus zeg maar het Friese landschap. Zo. Wat toch altijd vier. Ja. Het is al je verschillende structuren eigenlijk heb ik zo vol mogelijk gebruikt. De bedoeling is dan dat je met de holle erin gaat en dan ervaarst. Oh, dat wil ik een probeer. Ja, ervaarst het. Ja, maar spareesje. Op knibbelstink. Dat je meestal wel altijd oeral onder zitten. En dat ken je. Ja, dat is die hier neiging eigenlijk heb ik de dus bedoeling. Want dat is mijn leer natuurlijk net moeilijk. Nee. Een stoel of haast dat ek. Ja. Dus daarom dacht ik, nou dan is het helemaal mooi dat je er helemaal wat in gaat en dan. De dag is ombrutsen dat alle 10 kandidaten haar werk presenteren moeten onder de jury. Maar als betiertal komen ze binnen, want ze moeten uit 2 lege zalen inrochtje ter heuse expositie rondten. Alle kandidaten zullen op haar individuele werk beoordelen worden. Per groep blijven 3 bij huis en moeten er 2 naar huis. Maar voor het beste 4-tal had de jury nog een belangrijke verrassing in petto. Zullen we dit gaan doen? Ja. Coach Martin Winters kan een belangrijke bijdrage leveren om het inrochten van de rond. Maar dit staat nu, dit is niet goed. Misschien moeten we die gewoon even weghalen en dan kijken wat er gebeurt. Ja, hij komt wel weer terug. Ja. Oké. Boukje, best tevreden? Ja, ik ben tevreden. Ik mis de bandrecorder. Ja, die is er net mee bijkam. Nee. Ook de tweede groep is los met het opzetten van de tentoonstelling. Precies de opstelling. Weet jij nog wel niet wat precies de opstelling was? Yvette haar kunstwerk stiet, maar wat help van de oren. Agnes had haar schilderij samen steen. En ook Ronnie had geen last van de stress. Ik had het nooit gedacht dat ik zo rustig zou blijven, nee. Ik geloof niet dat ik dit 10 jaar terug zo had kennen. Nee, dus ik vind het nog steeds knap gaan met mij. We hebben een goede keuze gemaakt, denk ik. Ja. En als Sjoerd zo komt, dan
Doutje had nog een tafel nodig en dan is elk ijs wel klaar. Alleen nog Sjoerd is er nog net. En de tiet begint te dromen. Ik had hem eerder buiten moeten leggen, maar ik had hem geen tijd om. Sjoerd komt pas kwart voor het verstrikken van de deadline binnen. Maar echt zenuwachtig wordt het er net van. En dan moet je een beetje meer hierheen. Jullie moeten eigenlijk wisselen. Even zien. Als we nu eventjes Sjoerd zijn ding alvast een beetje neerzetten. Hey Sjoerd. Goed zo. We waren op je aan het wachten. Hè? Mooi dat je dat riet hebt gehaald nog. Ja, we zouden wachten. We kunnen hem ook zeg maar met je achterkant naar de muur zetten. Ja, dat, beetje. Dat is goed. Ja, dat Doen lijkt we me dat? wel leuker. Oké. Dan gaan ze weer van alle kanten kijken en dan weet je het wel. We maken er een zootje van, zie je het? Ik raak het niet op. De expositie is zo goed als klaar. Het wachtje is op de jury. Ja, dan moet je me heel even helpen. Kan dat? Wil ik even helpen? Ja. Oh, ik zie hierop. Voorzichtig hoor. Is dit het kruisje van die man? Ja. Wow. Ja. En weet je wel wat die tomaat moet voorstellen? Nee. Dan moet je even zien. Moet je hier even staan zo. Moet je kijken zo. Dat zijn pompenbladen van de Friese vlag. Oh, ja. Hoe ben je hem op het idee kwamen om het op een tafeltje te doen? Dat was een idee van Caro, omdat het een beetje meer in de sfeer van de opzet dan weer. Want ik liet eerst Ooster in hollen. Nou, toen lijmen we ze del en ze komen eigenlijk wel heel leuk uit. Ja, heel goed. Heel ja. goed. Dames, ben je bang dat je me wat ondersnijdt misschien in het geweld van Sjoerd? Sjoerd heeft heel iets hoors, hè? Bist je tevreden? Ja, heel. Ja, ik vind het echt heel... De deelnemers hebben de sale verlitten. De rond is 0 voor de jury. Steven Sterk, Raymond de Jong en voorzitter Saskia Bak. Het is variatie op wat we jij de jong hebben. Ja, maar het is wel ook goed. Het is wel goed. Dat is wat ik zeg. Ja, dat is ook wel... Dit klopt. Ja. Als ik dit ergens in een museum steek, dan hier ter steken. Los van deze setting, maar als ik ergens naar binnen zou komen, dan heb ik ongelooflijke bewondering voor inderdaad dat deze mevrouw steeds heel geconcentreerd nieuwe dingen zoekt en het doet. Maar als ik het echt puur als schilderij beoordeel, vind ik het net iets te vlak. Ik weet net waar het eindigt. Maar ik word er toch wel blij van. Het loopt ik aandacht. Het heeft toch... intrigeert. Het buiten en binnen zit erin. Friesland, ja, ik vind het prima, te gek. Het is wel oors als wat hij vorige keer maken had. Dat vind ik wel knap. Ja. Natuurlijk is het in zijn range. Ik bedoel, dat zal ik net oors worden. Maar ik vind wel weer... Hij heeft wel een heel oor schilderij maken. Dit is mooi met een laag van een groen. En dit is stof van het wetter en binnen het gas en dit is dat. Maar het is toch als een grietentuin. Nou ja. Aan de andere kant, heb jij dit wel eens gezien? Heb jij wel eens wel heel bijzonder eraan? Ja. Ja. Ik heb dit... Ja. Dit is krek een beetje hier dit als je... Ja. Wel hetzelfde materiaal, maar echt een totaal oording ervan maken. In tweede instantie zeg ik dat het een gezicht weer is. Aan de oorkant, ik ben een oor, gezicht, mijn oren, uitdrukking. Is die een man, ja. Het is wel een heel persoonlijk portret, hè? Maar op een of andere manier voel je het niet. Het is, nee. Terwijl ze het wel heel goed kennen. Daarom verbaast het mij een beetje. En misschien heeft ze daar vol meer tijd voor nodig, dat zo kennen. Ja. Het staat wel heel sterk in het verlengde van als je een oren werkt. Hij is echt een man van... Ja.
dit perspectief. Ja. Dat is wel... Dat mag ook wel. Je hebt je handschrift, je stijl. Wat ik vind is dat hij dit op een hele slimme manier gedaan heeft. Dit heeft voor mij iets posterachtigs. Grafisch. Ja. Illustratief. Ja, illustratief. Ja. Dit is voor mij heel erg twijfel. Ja, voor mij ook. Leuk, grappig. Kijk door zijn idee. Voor mij is het eigenlijk nog steeds niet af. Nee. En dat vind ik wel een beetje jammer. Steeds. Want het is steeds net niet. Weet je? En dan denk ik van, nou jongens, wanneer komt het nou eens een keer net wel? Ja, nee, dat is het. Dat wil ik zo graag. Toernooi. Toernooi. Breng Friesland naar binnen. Als het goed is, hij hem al jaar een prachtig kunstwerk maken en hij hem als groep een hele mooie expositie deel zet. Met help zelfs van je gastcoaches Karel Kroon en Matte Winters. Ik jou het woord aan juryvoorzitter Saskia Bak. Ja, wij waren heel erg verrast door het gebruik van het materiaal van de eerste kandidaat die door is. Die heeft moeilijk materiaal, weerbarstig materiaal, duurt lang om dat te verwerken. Maar wij vonden dat de kandidaat die door is dat op een hele goede, efficiënte manier had gedaan en ook op een hele creatieve manier. Dus hij had net iets anders gedaan dan wat wij van hem verwacht hadden. En dat is Jan. En Jan, jij bent door. En dan, breng Friesland naar binnen toe. De volgende kandidaat die door is, had dat wel op een hele leuke manier, op een hele speelse manier gedaan. Kleine grapjes, kantelingen, heel goed verwerkt. En de volgende kandidaat die door is Jos. Ja? Houden jullie het nog? Nee. Over jullie alle drie? Dat vonden we verschrikkelijk moeilijk. Hebben we al lang met elkaar gepraat. Wel, niet, wel, niet, wel, niet. Het oude werk een beetje in ons achterhoofd weer weggegooid uit ons hoofd, hè, want het telt niet. Wij moeten het bekijken zoals we de zaal binnenkomen. En de kandidaat die door is, daar vonden we eigenlijk dat het werk voor 80% overtuigde. Alleen het laatste stukje net niet. En de kandidaat voor wie dat geldt is Petra. Dus jij bent door. Wel, ja. En dat betekent dat we nou dus afskiën nemen matten van Boukje en Johanna. Er was één werk waar we eigenlijk als werk direct van overtuigd waren. Waarvan we hadden zoiets van de presentatie, het werk zelf is hartstikke goed. Staat als een huis. Ons kritiekpuntje was dat het werk ons niet zo verrast heeft. Maar toch vonden we de kwaliteit zo goed dat we zeiden, Doutje, jij bent door. En voor de volgende gold juist dat hij ons heel erg verrast heeft. En dat vonden we ook weer heel erg leuk. Dat is ook kunstenaarschap, creativiteit. Hè? Hoe kun je de kijker steeds op een ander been zetten? Kun je de kijker steeds weten te verrassen? Sjoerd, jij hebt dat hartstikke goed gedaan. Je bent door. En nu werd het voor ons ontzettend moeilijk. Echt heel erg moeilijk. We vonden dat jullie alle drie een goed werk hadden. Maar bij alle drie hadden we ook zoiets van, ja, er zaten ook wel wat moeilijke punten aan. Punten waarvan we zeiden, dat is nou jammer, had dat nou niet gedaan? Of had iets anders gekozen, was wat creatiever geweest. Dus daar hebben we met elkaar heel erg over gehad. En net over de streep is wat ons betreft Ronnie. Lok Weenske, Doutje, Sjoerd, Ronnie, Petra, Jos en Jan. Maar Jim, Saizen gaan wij verder in dit programma. Maar we hebben net verneerd vregen om als groep de beste expositie deel te zetten. Want voor de groep die dat dien heeft, is er nog een verrassing. Wat die verrassing is, dat vertel ik aanst. Maar ik wil graag weten van Steven Sterk, wat de beste expositie hier.
Dat is verrekte lastig. We hadden 2 tentoonstellingen aan het samenmaken. Dat is dan nemen van Marten Winters en Caro Kroon bestuur. En dan mag je kiezen op wat de mooiste tentoonstelling is, de mooiste presentatie. Uiteindelijk is toch de spanning het meteren. Een liet verschil maakt het. En de mooiste presentatie vonden wij van coach Caro Kroon. Lokweenske, want de verrassing die er is een wildcard. Dus ieder van je beiden maakt het kans om toch nog bij u in dit programma te blijven. Voordat we dat bekend maken, wil ik toch eerst zeggen, tegen dank, Boukje en Johanna, voor het mooie, want ik hoop dat je het leuk vond. Dank voor je inbreng en voor je deelname. Applaus. Waar gaat naar huis en waar bloot bij us? Ik bepaal dat net. De jury bepaalt dat ik net. Maar bij waar we die taak delezen willen, dat is Caro Kroon. Want zij het Jim toch het beste en het meeste mooi maken met deze opdracht. Dus Caro, moest hier komen. En dan moest je vertellen. Tussen u zien. Nou. Waar het terug gaat. Ja, ik vind het een erg ondankbare taak, waar ik helemaal niet blij mee ben ook. Maar ja, ik heb lang zitten twijfelen. En degene voor wie ik kies, die kies ik omdat ik het materiaalgebruik heel erg spannend vind. Omdat ik benieuwd ben wat hierna komt. En dat is Yvette. Dat betekent dat Yvette bij ons bloot opwaait naar het Fries Museum. Zo'n kandidaten heb je nou nog hoor. En daarmee geef ik de volgende aflevering in. Agnes, Tiege dank ik voor de deelname. En ik hoop dat je het leuk vond. Over een weekend doeken we de depot zien van het Fries Museum en dan zullen de oerbleunde kandidaten om de slag met verliezen. Op waar naar het Fries Museum? Dit wie muziek.